ICT'ers babyboomer in de borenkiel. En lukt ze rond met roetgeld dunne sjaal. Duurse polonaises lopen best niet zo mobiel. Geniet volop van achterhoed de zaal. Al wisten van de YouTube-pellen wel, ze zijn nog marsen. En toen ik die moderne slager soms scherp dan de krassen. Oh, dit is generatie V. De V van vastelovend. Generatie V. Van vieren ovend aan ovend. Als ze van de toemelsmuls. Van zingen, dansen, joetsen en van samen lachen hulst. En witsen, het is oké. Oké. Dus generatie V. Ja la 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 la. Ja la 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 la. Ja la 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 la. Ook dik. Dus generatie V. Heel zich wel van boem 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 als generatie Z. Maar zit de drugs als joekelend op snap. Lukt ze in een pak, ze rondje kok op internet. En vindt ze influencers kan niet nep. Al vies ze dan heel inclusief en mop niet alles kinderen. En dik ze dat die uitstoot al een slagers uit verzinnen. Ook dik, dus generatie V. De V van vastelovend. Generatie V. Van vieren ovend aan ovend. Als ze van de toemelsmuls. Van zingen, dansen, joetsen en van samen lachen hulst. En witsen, het is oké. Ook dik. Dus generatie V. Ja la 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 la. Ja ja la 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 la. Ja la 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 la. Ook dik. Dus generatie V. En zitten we er dan tussenin als generatie X? Of wist ik een exennial, dat zit toch gaar ook niks. Ook toen is generatie V zelfs als millennial. Want juist met vastelovend is leeft niet, maar een getal.